De winkeljup binnen het Tjindeplan van de gemeente. Die wil 4 maanden lang geen autostal litten op de Van Swinderen stritten op vreeds, sneurs en snijs. Zo maakt de winkelpubliek en toeristen meer om te krijgen. Verleden hier is dat voor het eerst bezocht. Ondernemers wien de doel al net voor, want de winkelomzet gaat daar toch bot naar onderen. Nou, oorlees maar de gemeente menen ze dat ze eruit winnen. En wij binnen met het college in onderhandeling geweest en we hebben daar hoe sprutsen over vorig jaar. En wij hebben de indruk dat wij naar een situatie daar groeien zullen dat we in de maand juli en augustus de Verswinderstrutten afsluiten zullen. Zo leek het ik tot vorige week. En toen kreeg ik een mailtje van het voorstel wordt oors, het proef wordt verlengd. Nou, en daar balen we van onze stekker. Ja, dat verrast dus een beetje, maar dat hindert ik niks. Dat maakt het al even wat fleuriger, want het is mooi waar en even maar de bodem door de stritten, dat hindert dus alleen niet. Wij gaan voor een constructief oorlis. In een autolezen stritten is het toch mooi winkelje? Dan kennen meestal wel een mooi winkelje, maar dan ben ik een heleboel mensen die beloven vet. Wij hebben zoiets van op het moment dat die strut er dicht is en er is een activiteit, dan is er helemaal niks aan de hand. Maar als er geen activiteiten binnen in een maanden mei en juni, dan is het gewoon fiesta stil. Mei vinden wij als college het hele wichtige maanden, want omdat er Koninginnedag begin april, 1 april invalt. De meivakantie, er valt het hemelvaartweekend in, het Pinksterweekend. En dan ben je toch een hele protte mensen. Dus wij willen heel graag die mei maanden erin houden. Nou, juni, dat onderkennen wij wel, dat dat een probleem is, want dat is een stille maanden. Maand jong wordt het plan van het college voorleiden aan de gemeente riep.